we're screaming out. We can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. Swinging like Ali, rocking out parties, standing on top like a champion. Keep your heart silver, give me that gold. We have a lot of dominoes already set up. I think it would be nice for today if we are able to finish building the horse, finish laying down the parade. Dit is heel gespannen werk. Want als ik nu dit ene steentje net een te harde duw geef, dan gaat de rest van het veld om. En daar hebben we geen zin in. Ik ben voornamelijk bezig met het voorbereiden van de projecten. Dus het leggen van de rijen op het voorlezen, op het stapelen. En door het jaar heen ben ik bezig met enerzijds de organisatie en anderzijds het maken van de ontwerpen en designs en de projecten. Samen met Wim zitten we ook in het bestuur van de groep. 2 jaar voorbereiding. De eerste projecten zijn denk ik 1,5 jaar terug al ontworpen. Je ziet, Thomas is daar bezig met muren die zijn net zo hoog als wij zelf ongeveer. Op het protocol hebben wij eigenlijk staan wat er in de rijen van een veld zit. En dat komt letterlijk neer op 1 bruin, dan 5 lichtbruin, dan 2 bruin. 1 bruin, 5 lichtbruin, 2 bruin. Bereiden wij de lijnen voor. En dan kan William ze meteen inzetten. Elk jaar als wij een domino evenement doen, hebben we een thema. En dit jaar hebben we het thema sprookjes uitgekozen. We gaan 3 sprookjes uitbeelden. We gaan Peter Pan uitbeelden, Belle en het Beest en de nieuwe kleren van de keizer. En dat dan allemaal zoveel mogelijk van het verhaal proberen te verwerken in domino-steden. Ik was de laatste steen op de trap aan het neerzetten en toen viel er een steen om. En toen drukte hij het blokje al eraf, waardoor de toren omviel. Ja. Ja, kijk, het past precies een steen in. Kijk, en als je hem wegzet, dat past er precies in. Zo kun je dus hele mooie rechte lijnen maken, velden of... Ja. Ja. Top man, een nieuw teamlid. En we gaan ook echt bouwen van de ene kant van de hal tot helemaal aan de andere kant en helemaal achter tot helemaal voor. We gaan elke vierkante meter die we hebben gebruiken. Dat is best spannend toch? Dus dit hier is waar het hele project gaat beginnen. Het sprookjesboek. Wat er gaat gebeuren is, degene die de eerste steen om gaat stoten, die opent het sprookjesboek met ons logo erop. En dan begint dus Peter Pan. Komt er hieronder, via een mechaniekje, die de eerste steen om gaat tikken, hier zo. En dan gaat de lijn dus lopen richting Peter Pan. Voor de mensen die het niet weten, het beest krijgt een roos aan het begin van zijn vervloeking. En als alle pedalen van de roos eraf gevallen zijn, dan zal die voor altijd een beest blijven. De lijn komt hier 4 keer terug en elke keer wordt er zo'n pedaaltje van het roos afgescheurd. Nou, we zijn hier nu ontzettend hard aan het bouwen aan de finale van bijna het hele domino-project, maar vooral de finale van Belle en het Beest. Dit wordt een gigantische balzaal waarin het Beest en Belle hun laatste dans doen. Daar heb je natuurlijk het Beest, die wordt nu gebouwd. We hebben de achtergrond, maar de kroonluchter kan natuurlijk ook niet ontbreken. Die hangt daar in de lucht. Ja, en dat is een heel gevaarlijk project. We found one arm. He got chopped off. One arm chopped off, I see. Awesome, great job. And then 3 dominoes total, like that. And then it will do that. That's what we usually do. Evaluatie! Voor de camera! Ja, al de masten zeg maar, van het schip die zijn er allemaal later nog ingezet. Nou, zoals William nu aan het doen is. Het is wel spannend ja, want als William nu iets laat vallen dan hebben we wel een probleem. Want je komt daar nooit meer bij om het rechtop te zetten. Voor de rest geen druk Willy, maar moet wel even goed gebeuren. Ik doe het hem niet na. Zijn aansluitingen helemaal in het midden, dus dat is heel lastig om bij te komen. Maar moet wel gebeuren, anders blijft het staan. En dat zal zonde zijn. Yes. Nou, kom aan, zit u helemaal aangesloten? Alles, ja. Helemaal.
En wat wel leuk is, we zijn hier met Marco uit Duitsland aan het voorlezen en leggen, dus het gaat allemaal in het Engels. Dat is voor ons ook wel nieuw, maar volgens mij gaat dat prima. Gisteren hebben we 50.000 stenen opgezet, dat is echt veel. Ja, je bent natuurlijk een paar dagen terug voor het laatst geweest. Dus er zijn hier heel veel aansluitingen gedaan, maar ook de kasten om de kledingstukken heen gezet. Aan de zijkant worden die getriggerd. Met touwtjes worden de muren van voor naar achter laten vallen. Dan dank ik u vriendelijk, dan wens ik u veel plezier nog. Ja. En tot over een uurtje of 3. Oh, dat was Niels. Niels is onze kok. En die bereidt eigenlijk 2 weken lang elke avond voor ons de maaltijd. Maar hij doet dat met zoveel liefde en plezier dat we ook gewoon gesponsord worden door hem. Dit is waar we elke avond avondeten. Dit is de restaurant De Vallei. En dan hebben we Niels daar zo, in de hart in de keuken aan het werk. Wacht, ik moet niezen. Oh nee, toch niet. Die blijft erin. Niels is hartstikke hard aan het werk voor ons op het moment. Gehaktbal. Rul gehakt. En het is gewoon lekker vreten. Lekker schaften. Terwijl je aan het bouwen bent, heb jij geen zicht op je recht blijft, omdat je overal oversteek hebt. Dus daar is een trucje om dat te doen. Waar hadden jullie het over? Gaat je niks aan. Ja, shit. Dit is het werkstation. Dus vanaf hier hebben we alle laptops staan en alle schema's en overzichten. Een soort van het centrale punt van waar alles geregeld wordt. Sucks, hè? Ja, er is geen andere manier. Wat gebeurde er? Dat is echt lastig om te repareren dat hoor. Papier die dat aan de vloer. Oh, dat is echt zwaar. Oké, 1 donkergroen. Ja. 1 lichtgroen. 1 zwart. 3 grijs. 1 lichtbruin. Ik heb het niet gezien, maar ik denk dat van de kist waar ze op aan het klaarleggen waren, is het papiertje eraf gewaaid. Zo vol het veld in. Dat is echt lastig om te repareren dat hoor. Alright. How are you gonna fix it? So we get 2 like tables here. Ze gaan er een bank overheen zetten, zodat ze zo op de bank kunnen liggen en één voor één die steentjes weer recht overeind kunnen zetten. Ja, er is geen andere manier. Want je kan niet daarachter komen. Je hebt zeg maar ruimte nodig om je voet neer te zetten. En dat is er gewoon niet. Zo diep in het veld is het. Ik moet een extra lijn links nu omstoten, zodat Marco meer plek heeft om met zijn hand te steunen op de grond. Hey, en ondertussen hier Gonna be alright, gonna Oh. be alright. Having a good time and doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Dit vorige keer ook, of vorig jaar ook gebeurd. Weer een project met Marco, hè? Ja, inderdaad. Ik zie een patroon. Fuck you. With my charm, having a good time and doing no harm. It's gonna be alright, gonna be alright. Hard gewerkt. Kleine foutjes, maar voor de rest nog steeds goede voortgang. En als het goed is mag het ongeveer zo goed gaan in de komende paar dagen, want we hebben nog heel veel om neer te zetten. Mijn laatste reactie vandaag kan wel ondersteboven staan. Wordt klaar. Bijna. Ja. Wordt klaar. Iedereen klaar? Yep. Oké, 5, 4, 3, 2, 1. Lisa staat het boek open en het lijntje loopt. De lijn loopt door naar boven. Minnen vallen. Lisa gevallen. De lijn gaat terug naar boven. Transparant. Vlak voordat we als gaan opgooien hebben we nog een kamerrepetitie op de planning staan. Zodat we kunnen bepalen wie waar gaat staan met het filmen. Om zo alles goed in beeld te brengen. Er staan volgens mij 5 mensen in het veld die alles gaan filmen. Dus wordt druk. Ja, ik ben mijn shotlist kwijt. Dat is niet zo handig. Ik heb alles opgelezen welke shot dat ik maak straks. En onhandig ik het dat verloren. Nu nog 40 minuten om alles een keer te overlopen en een nieuwe shotlist te maken. Dus dat ga ik eerst doen. Nou, het is 6 uur. Over een uurtje gaat alles omvallen. Dus eerste gasten komen binnen. Kaartverkoop is beneden. Dan wat media interview. En dan gaan hier 582.000 stenen omvallen. Ik heb dus net allemaal even nageteld en kwam op 582 aan. Ja, Willy, je staat nou helemaal verluld op de camera.
ga ik jullie even naar binnen brengen. Dan gaat Wim precies vertellen wat er gaat gebeuren. Ja. That's what I do. You got this. These are the best moments. So exciting, guys, so exciting! We've done one rehearsal. Let's hope I remember my positions. That's definitely enough. we will be fine. Healthy amount of nervousness. A healthy amount of nervousness. Like you should have in front of this kind of I always have shaky hands. Yeah, I heard. Ik ben eigenlijk 2 weken lang heel tevreden. Er is rust, er is gezelligheid, een werkflow. Het is eigenlijk al lang geslaagd. Dus op dit moment kan er alleen nog maar een kerstje op de taart worden toegevoegd als wij een nieuw record neerzetten. Dus daar gaan we nog voor. Ik ben tevreden als er geen punt is geweest waarbij het gewoon kapt. Ik heb zo'n gevoel dat de meeste projecten wel zullen vallen zolang de lijn maar door blijft lopen. Maar dan moet hij wel door blijven lopen. Ik ben tevreden als er een groot deel omvalt. Ik ga niet zeggen alles, want bij noemen een parcours heb je standaard dat er wel dingen blijven staan. Er blijft altijd wel iets staan. Mijn aantal stenen dat ik tevreden ben, 500k. Ik wil dat er 500.000 stenen omgevallen zijn. Ja. Ik gok toch 275.000 zou wel mooi zijn. Meer dan 500.000 stenen, dat klinkt lekker. Als wij over de 570.000 gaan, dan ben ik echt dik tevreden. Ongeveer 570, wel ongeveer vallen. Meneer de kroonluchter werkt. 550. Het is heel spannend. Dus ook de komst is nog een keer de camera dat we ook moeten doen. Dat heel veel plannen en zorgen dat je op het juiste moment op de juiste plaats zit, dat niemand in de weg loopt, de juiste shots maakt. Ik vind het niet spannend, maar ik heb er wel eigenlijk heel veel zin in. De kans is gewoon groot dat er ergens een steen uit een muur in een lijn valt, wat niet de bedoeling is. Mijn rol is, ik ga namelijk de voice-over presenteren en dat doe ik samen met Dennis. De voice-over is vandaag natuurlijk als we alles hebben gezegd en nog wel over David applaus krijgen. Ja, en dat is een heel gevaarlijk project. Wanneer is het voor jou geslaagd? Meneer de kroonluchter werkt. As the battle gets closer, they can say what they Gaat de rest van het veld doen. De laatste steen op de trap aan. Dat is echt lastig om te refereren. Cause we'll be screaming out, we can be heroes everywhere we go. We can have all that we ever want. Swinging like Ali, knocking out bodies, standing on top like a champion. Keep your silver, give me that gold. You'll remember when I say we can be heroes everywhere we go. Keeping us down is impossible, cause we're unstoppable. We're unstoppable. Dank u wel allemaal voor uw fantastische applaus de hele tijd. Daar zijn wij blij mee.
De voorzitter wil graag wel daarvoor het applaus krijgen. Oh, wat een ontlading! Wat bam, jongen! Heerlijk, heerlijk! We hadden zo hard gewerkt, zo pijn aan mijn lichaam, maar het is het toch waard. Elk jaar weer. Het is het toch waard. We'll be screaming loud. Ah, fucking vet. Ja, echt fantastisch. Oh, ik ben blij. Ik ben echt heel blij met het resultaat. Ik weet niet, mijn brein is dood, zeg maar. Oh, dat is niet handig. Die kast helemaal. 2 weken lang gewerkt. Oh, die kast. Oh, ik ben zo blij. Ja, ik ben mijn shotlist kwijt. Ik heb mijn papiertje nog teruggevonden, maar ik heb het niet gebruikt. Ik ben blij. Dit is ongeluk. Mooi fall-down. Ze zijn nu aan het tellen wat er is blijven staan. Dat halen we van het totaal af en dan weten we hoeveel er omgevallen is. Ik ga naar het restaurant bekendmaken hoeveel er gevallen zijn. Er zijn 582.000 stenen opgezet. Oeh. Ja, dat was niet wat. En er zijn er 573.000 omgevallen.